Cor Vervoort werd vrijdagochtend voorgesteld als nieuwe wethouder van Venray Lokaal. Als Vervoort op 12 september de goedkeuring krijgt van de gemeenteraad, is hij definitief de opvolger van Carla Brugman. Ik heb er absoluut zin in. Ja, ik heb absoluut zin om de schouders onder de klus te zetten. En er ligt werk genoeg, dat realiseer ik me. Maar we gaan met volle kracht vooruit, zou ik bijna willen zeggen. Waarom heeft u uzelf beschikbaar gesteld? Nou, ik vond het, voor mij ligt de uitdaging in het feit dat ik vanuit deze rol weer wat kan betekenen, concreet kan betekenen voor de Venrayse gemeenschap. Daar was ik in het werk eigenlijk ook alweer naar op zoek. De loopbaan in mijn werk bracht me wat verder van de primaire processen. En ik had wel, ik zou bijna zeggen in de nadagen van mijn carrière, wel behoefte om wat dichter tegen die primaire processen te gaan staan. En dit was eigenlijk een uitgelezen kans in een veel breder perspectief, een veel breder werkveld. Maar uiteindelijk proberen we volgens mij, en of het nou vanuit de politie is, of een maatschappelijke instelling, of vanuit de gemeente, hetzelfde. En dat is namelijk het beste voor de Venrayse burger. Tot voor kort was Vervoort partijvoorzitter van Venray Lokaal. Dat stokje heeft hij overgedragen aan Victor Wijs. Bij de selectieprocedure was Vervoort niet betrokken. Kandideren betekent dat je niet meer meedoet in de selectieprocedure. Daar moet je strikt in zijn. Dus op het moment dat ik de mededeling heb gedaan van nou ik ben beschikbaar voor als kandidaat wethouder, heb ik mijn biezen mogen pakken. Ben ik vertrokken en heb ik mogen afwachten op de uitkomsten van de procedure. Dus ik wist ook pas afgelopen maandag dat ik zou worden voorgedragen. Sommige mensen zouden zeggen, wat een vreemde move. Meneer Vervoort heeft zijn hele carrière bij de politie gesleten. En nu, als hij 61 is, vertrekt hij naar de politiek. Ja. Nou, dus laten we maar houden op positief seniorenbeleid. Het kan, dat blijkt wel. Als je de moed hebt, lef hebt om gewoon ook dat soort dingen nog een keer aan te gaan, dan is daar kennelijk, zeg ik, er ruimte voor. Want ik heb dat niet voor mezelf, of deels voor mezelf uitgemaakt. Maar dan is er ruimte voor en dan is alleen maar toe te juichen. Dus ik ben er heel blij mee en ik vind het ook wel een positief signaal. Senioren zijn niet afgeschreven. Naast zijn politieke loopbaan houdt Vervoort tijd over voor zijn familie. Ik ben ook gewoon huisvader. Ik ben vader van drie volwassen kinderen, getrouwd. Ik ben opa van 6, dadelijk 7 kleinkinderen. En dat vind ik ook zeker zo belangrijk. Dus ik wil ook wel de goede balans houden. Vrijdag is eigenlijk opa en oma dag geworden. Ik ben toch met u nu vandaag alweer aan het werk. Ja, nou ja, zo werkt dat met die vrije vrijdag, om het zo maar te zeggen. Hè. Dat is in principe opa en oma dag. Maar als het even moet, dan is er ook ruimte voor andere dingen.